De politieke crisis in Sluis lijkt compleet nu de VVD uit de coalitie is gestapt en er onrust is ontstaan bij een andere coalitiepartij. En daarmee lijkt het nog wel een tijdje te gaan duren voordat er een nieuwe coalitie is in Sluis. En verder in deze Zeeland nu vandaag. Nog meer geld opgehaald voor Ride for the Roses. En parachutespringen is populairder dan ooit. Goedenavond. Het is er in Sluis niet makkelijker op geworden. Een week nadat VVD-wethouder Van Beek werd weggestuurd door de gemeenteraad, heeft de VVD zich teruggetrokken uit de coalitie. En een nieuwe lijkt niet zomaar gevormd. Mede vanwege de interne problemen bij coalitiepartij Sluis Lokaal. Begin deze maand begon het te rommelen in het gemeentebestuur toen de wethouders van Sluis Lokaal en PvdA het vertrouwen in hun collega-wethouder Marlou van Beek op hebben gezegd. Ze overleefde de motie van wantrouwen niet en moest ruim een week geleden haar biezen pakken. De hoop was dat de politieke rust terug zou keren. Toch bleek het slechts de aanjager van een grotere bestuurlijke crisis. Gisteravond stapte de VVD uit de coalitie in Sluis. De situatie zou onhoudbaar zijn. En ik praat erover verder met verslaggever Simone Gideonsen. Ja, Simone, hoe is er gereageerd op het vertrek van de VVD? Ja, toch wel geschrokken. Bijvoorbeeld de PvdA die zeggen, we hebben zaterdag nog met de VVD gesproken. Toen zeiden ze, we gaan gewoon door met deze coalitie. En nu zijn ze er dan toch ineens uitgestapt. Dus voor de PvdA is het dan wel een beetje een raadsel wat daar in die tussentijd gebeurd is. Ja, en wat was dan de aanleiding voor de VVD om er nu uit te stappen? Nou ja, dat begon dan eigenlijk wel met het wegsturen van Beek. Daarna hebben ze geprobeerd om door te gaan, om toch die coalitie staande te houden. Maar ze hebben intern met elkaar gesproken en ze zeggen nu wel, ja, dit is een onhoudbare, onwerkbare situatie. Ja, meedoen aan de coalitie is dus een gesloten hoofdstuk nu voor de VVD. Maar is er al een nieuwe coalitiepartner op het oog? Ja, er wordt wel met een schuin oog naar het CDA gekeken. Zij hebben 3 zetels in de gemeenteraad. Dus als zij mee zouden doen, dan zou er een meerderheid zijn. Maar het CDA zelf is een beetje afwachtend. Want zij zeggen, jullie hebben 1,5 jaar geleden voor elkaar gekozen. Dus jullie moeten dit nu ook samen oplossen en jullie eigen verantwoordelijkheid nemen. Ja, of ze zijn hun prijs aan het verhogen om later alsnog in die coalitie te stappen natuurlijk. Ja, dat zou je natuurlijk ook kunnen denken. Want zo kunnen ze straks wel wat eisen stellen en misschien ook dat beleid wat meer hun richting opduwen. Dus ze zeggen nog geen ja, maar ja, het echte antwoord weet natuurlijk alleen het CDA. Ja, en als het CDA dus uiteindelijk misschien voor ja zegt, hè, dus in de coalitie stapt, is daarmee de politieke crisis bezworen in Sluis? Nou, nee, want de partij Sluis Lokaal heeft binnen de partij frictie. Zij waren het binnen de partij oneens over die motie tegen Van Beek. En daar zijn ze nu aan het kijken, hoe krijgen wij de neuzen binnen onze partij weer een beetje dezelfde kant op. Daar gaan ze het maandag over hebben. Maandagavond gaan ze kijken wat de toekomst van de partij is en of ze met elkaar verder kunnen. Oké, dus dit is verreweg nog niet het laatste hoofdstuk over die crisis in Sluis. Simone Gideonsen, dankjewel. Met een bedrag van bijna 3 ton dacht de organisatie van de Delta Ride for the Roses al een recordbedrag te hebben binnengehaald. Maar daar bleef het niet bij, bleek nu. Want doordat er nog kon worden gedoneerd via de website is er nog bijna €15.000 extra binnengekomen. Blij verrast, ik had het gewoon niet verwacht. Want ik was eigenlijk, nou bij KWF zijn we al heel erg trots op het bedrag wat ze dus in juni eigenlijk op de cheque hadden vermeld. En ik kom hier binnen en het is gewoon echt, ja, gewoon over de 3 ton, €314.000. De organisatie van de Ride for the Roses wil ook volgend jaar weer een groot bedrag ophalen en is daarom al druk bezig met de voorbereidingen. Zo loopt de route van de grote ride aankomend jaar toch over de Zeelandbrug. Is er een aantal nieuwe routes en komt er een familieride om meedoen voor iedereen mogelijk te maken. Iedere familie in Nederland of in de wereld zelfs, die heeft wel te maken met kanker. Soms is het ver weg, maar soms is het ook akelig dichtbij. Ja, en zolang kanker niet de wereld uit is, moeten wij blijven fietsen, zeg ik altijd maar. Tegen een 20-jarige Terneuzenaar is 15 maanden cel en 30 maanden rijontzegging geëist voor het veroorzaken van een ongeluk waarbij een 21-jarige bijrijder om het leven kwam. Dat gebeurde in januari 2022 in Terneuzen. De verdachte had 8 à 9 glazen bier op toen hij achter het stuur kroop en met hoge snelheid uit de bocht vloog en tegen een boom tot stilstand kwam. De rechtbank doet over 2 weken uitspraak. En in de Tweede Kamer komt geen jaarlijkse herdenking van de watersnoodramp. Dat antwoordt Kamervoorzitter Vera Bergkamp op vragen van VVD-Kamerlid Jacqueline van den Hiel. In het nieuwe Tweede Kamergebouw komt mogelijk wel een herdenkingsplek om stil te staan bij de ramp.
Het voorstel om meer Kamerleden bij de herdenking in Ouwerkerk te krijgen kaatst de voorzitter terug, omdat Zeeuwse Kamerleden daar een voortrekkersrol in zouden kunnen vervullen, volgens de voorzitter. Een hoog, massief stenen blok midden in Zeeland, dat al van ver te zien is. Dat is waar de Zeeuwse Milieufederatie bang voor is als de nieuwbouwplannen voor Hotel Van der Valk in Goes doorgaan. Binnenkort buigt de gemeenteraad zich over de vergunningsaanvraag. Het Van der Valk Hotel in Goes wil verbouwen. Die plannen bestaan al jaren, maar de gemeenteraad van Goes wil nog dit jaar een beslissing nemen over de vergunningsaanvraag. Het meest opvallende aan het nieuwe Van der Valk wordt deze hoteltoren. Die wordt 52 meter hoog en is in de wijde omtrek te zien, als de plannen doorgaan. Wij zijn van mening dat het niet passend is binnen de plek. Eigenlijk alle bestemmingen hier zijn tot 1,12 meter maximaal. Daar komt dan ineens een hoge toren, die volgens ons ook niet in verhouding staat met bijvoorbeeld het Poelbos. De meeste politieke partijen in Goes willen niet vooruitlopen op de besluitvorming. D66 wil zijn mening over de hoogbouw wel geven. Het volume wat nodig is voor dit hotel, dat hoeft niet de hoogte in. Dat kan ook op een andere manier vormgegeven worden, waardoor het veel minder impact op het landschap heeft. Dus eigenlijk kan het een stukje lager. De directie van der Valk laat weten de besluitvorming van Goes af te wachten. En bij het bestaande Van der Valk Hotel in Goes staat politiek verslaggever Marcel de Kranen. Ja, Marcel, we zagen twee partijen die dus hun bedenkingen hebben bij de hoogbouw. Denkt iedereen daar zo over in de Goese politiek? Nee hoor, de VVD bijvoorbeeld die staat niet onwelwillend tegenover die nieuwbouw en ook niet tegenover die hoteltoren. Het is wel zo dat de meeste politieke partijen de kaken stijf op elkaar houden. En dat komt omdat de gemeenteraadsvergadering hierover nog moet komen. Die wordt wel nog dit jaar verwacht. Ja, we zagen net wel al een raadslid van D66 voorbij komen. Is die partij falikant tegen? Nee, D66 is zelfs blij met de nieuwbouw. Ze vinden het huidige hotel toch ook wel wat verouderd. Ze hebben alleen wel wat bedenkingen tegen die hele hoge toren van meer dan 50 meter. De Zeeuwse Milieufederatie die zit er wat principiëler in. Zij zeggen ja, de openheid en de zichtlijnen, ja, dat maakt nou echt de kwaliteit van het Zeeuwse landschap uit. Dat is ook de kwaliteit van Zeeland. Dat hebben we met z'n allen ook gezegd. Het is in de provinciale omgevingsverordening vastgelegd. Juist die horizon en de lange zichtlijnen. En daarom vinden we deze toren ook zo'n contrast eigenlijk in de plannen die er tot nu toe zijn. Ja. Niet passend contrast. Ja, klopt. Ja, Marcel, wat kan de Zeeuwse Milieufederatie hier nou aan doen? Nou, de Zeeuwse Milieufederatie die zegt vertrouwen te hebben in die gemeenteraadsvergadering. En daarmee zeggen ze dus eigenlijk, we hopen dat de gemeenteraadsleden van Goes die hoge toren wegstemmen. Als dat nou niet gebeurt en die toren mag er wel komen, ja, dan kan de ZMF altijd nog naar de Raad van State stappen. Maar zover is het nog niet. Ja, nu zijn er ook plannen om asielzoekers te huisvesten in het bestaande hotel. Hebben die plannen nog invloed op de nieuwbouwplannen? Nou, sowieso komt dat het hotel denk ik heel goed uit. Want ja, als hier gebouwd gaat worden kun je toch geen hotelgasten huisvesten. Die asielzoekers die zitten hier even verderop in de Zeelandhallen. Dus ja, die gaan er altijd op vooruit als ze naar een hotel komen. Ook als daar een beetje bouwherrie is. Dus dat is nou typisch wat je noemt een win-win situatie. Marcel de Kranen vanuit Goes, dankjewel. Het staat bij menigeen op de bucketlist. Parachutespringen. En het lijkt erop dat veel mensen dat nu massaal aan het afstrepen zijn. Want bij Vliegveld Midden-Zeeland zien ze sinds corona een verviervoudiging van het aantal sprongen. Parachutespringen. Misschien moet je er niet aan denken, maar het springen uit een vliegtuig is sinds de coronapandemie bij Vliegveld Midden-Zeeland steeds populairder geworden. Want de buitenlandse vakanties die zaten er op dat moment niet in, want niemand ging naar het zuiden van Europa toe. Er bleven heel veel mensen hier met vakantie en die zochten Zeeland op. Al of niet voor de sprong, maar heel veel mensen kwamen toen ook bij ons springen inderdaad. Voor corona waren er jaarlijks 2000 sprongen per jaar, maar dit jaar zijn er al zo'n 8000 waaghalzen uit een vliegtuig gesprongen. En daar is wel een verklaring voor. Het uitzicht wat je hier hebt, ja, dat is echt nog mooier dan dat je op de grond bent, zeg maar, in Zeeland. Dan is het al mooi, maar vanuit de lucht is echt de moeite waard om hierboven te springen. En mocht je nog niet overtuigd zijn, dan vertelt Leander waarom parachutespringen zo leuk is. Het is een van de mooiere dingen die je kan doen in het leven. Uit een vliegtuig springen en landen en in principe in de mogelijkheid zijn om het nog een keer te doen.
Het begon grijs en dat bleef het hoofdzakelijk ook. Droog bleef het niet, want verspreid over de provincie trokken er nog wel wat buitjes over. En met 17 graden was het warm voor de tijd van het jaar. Morgen weer regen, dan geen buitjes, maar langdurige regen in de ochtend. In de middag wel weer opklaringen bij maximaal 14 tot 16 graden. En dan nog even dit, want voortaan kan je ons ook volgen op WhatsApp. Je kan je op de chatdienst abonneren op ons kanaal en dan krijg je ongeveer 3 keer per dag een update van het laatste Zeeuwse nieuws. En hoe je je dan weer abonneert op dit kanaal vind je bij ons online. En voor het laatste nieuws kan je natuurlijk ook altijd nog gewoon terecht bij ons op de radio, tv, onze website en in de app. Tot zover de huishoudelijke mededelingen voor vandaag. Nog een fijne avond. Graag tot morgen.